Deze kerk is eind jaren 30 gebouwd. Voorheen stond hier een noodkerk. Die noodkerk die stond waar nu de Volterstraat loopt. En een houten kerkje is in de jaren 20 gebouwd. De toenmalige bouwpastoor, pastoor Jacobs. In de jaren 20 kreeg hij te horen dat hier een parochie zou komen. Wat dan nu het Witte Vrouwenveld is. Hij heeft dat houten kerkje uit Rotterdam laten komen. Dat zou afgebroken worden ergens. Dat is toen via de Maas op schepen hier naartoe vervoerd. En heeft er eigenlijk best wel lang gestaan, wel goed gefunctioneerd. In de jaren 30 vond de kerkbestuur toch dat er een grotere kerk moest komen. En de pastoor natuurlijk ook. En in die tijd had Peuts, architect, had een kerk gebouwd in Bergen ter Blijt. En ongeveer hetzelfde als deze kerk, dus opgetrokken uit Kunradersteen en Mergel. En zo'n kerk wilden ze ook hebben hier. En hij heeft toen die opdracht aanvaard en is toen die kerk gaan bouwen. Wat je ziet is dat de kerk als symbool gewoon heel belangrijk is hier voor bewoners. Als er een kalender wordt gemaakt van de wijk of wat dan ook, dan zie je ook altijd dat die kerk daar in één keer daar prominent op aanwezig is, of die kerktoren. Terwijl mensen verder niets met kerk hebben of ze er nauwelijks komen. Maar als symbool voor de wijk is het heel belangrijk voor mensen, absoluut. Mensen hebben je natuurlijk niet altijd nodig, maar op het moment dat ze je nodig hebben, dan moet je er gewoon zijn. En je moet oor hebben en oog hebben voor mensen en mensen in hun waarde laten. Laten zien dat je begaan bent met mensen hier, met problemen die er spelen. Dat je als kerk, als parochie betrokken voelt bij het wel en wee van de wijk en dat je dat dan ook ter harte gaat. Wat we graag zouden willen is toch het gevoel van saamhorigheid, dat zo sterker wordt. Je ziet het eigenlijk in deze maatschappij, maar je ziet het hier ook verdampen gewoon. Het gevoel van samen ergens voor staan. Nou, wat ik graag zou willen zien is dat beleidsmakers in Maastricht, en dan kijk ik ook naar de gemeente, die dus hoog in hun vaandel hebben te werken aan leefbaarheid. Dat ze inzien dat ook een kerk, een parochie, daarbij een zeer belangrijke bijdrage aan kan leveren. En daar wordt nu nog wat te veel aan voorbij gegaan en dat is jammer. Want we hebben vaak wel een directe ingang bij mensen, tot mensen. We weten ook best wel wat er speelt en nogmaals, juist door er te zijn, al die jaren, vanaf het begin, hebben we toch een zekere geschiedenis, een zeker krediet ook opgebouwd. En ik vind dat beleidsmakers daar wat toch wat te weinig gebruik van maken en te veel aan voorbij gaan en te gemakkelijk allerlei plannen bedenken. Zonder dat ze daarbij de buurtpastoren betrekken. En dat bedoel ik niet alleen hier de kerk, maar ook het buurtpastoraat in het Vrouwenveld. Waar ook een buurtpastor zit, speciaal gericht op vrouwen en zeker ook allochtone vrouwen. Jullie hebben de sportstudio No Man genoemd. Waarom?
Dat het absoluut verboden is voor mannen. Het is gewoon de bedoeling dat vrouwen op een ontspannen manier kunnen sporten, onder vrouwen. Het is toch anders dan met mannen in de buurt. Wij richten ons ook op alle culturen eigenlijk, dus ook moslimvrouwen. En wij willen gewoon alles bij elkaar brengen, mensen uit huis krijgen. Dat was onze insteek voor dit te beginnen. Op dit moment hebben we ongeveer 130 leden. 30% is nu allochtoon, waaronder ik denk 20% moslim. Onze toekomstdroom is gewoon ja, in ieder geval meerdere van dit soort sportscholen te creëren voor mensen, dus met een hele lage inkomens ook vooral. Geen hondenpoep, geen graffiti op de muren, geen drugsrunners en bij de school dan moet een zebrapadje komen, want daar kunnen makkelijk ongelukken gebeuren. En respect voor elkaar.